al eerder een hartje maken. Mami, jij dit. Mooi. Jij dit. Liet je wel skates, hè? De stress is echt goed. Heger, op stoel staan, op stoel staan. Nee, heger. Zoveel zijn bakken koekjes. Ja, maar wij bakken. Kun je in het oventje doen, in die keukentje, hé. Samen wil je mij in de auto. Even bakken. Nou, let maar eens zien. Maar dit kennen we wel eens morgen in dit. Kappen. Oh jee. Ja, je moet hij nog. Is er nog nice gaan, is dat? Zullen wij dan vreten doen een shit? Ik heb een momentje. Ja, schat, maar mag hij het maar even doen. Ze is er een beetje nice gaan. Zit het stokje? Is het nice? Kan hij wel, ja.